In deze reeks afleveringen laten we u vanuit vogelperspectief de veranderingen en ingrepen zien in het gebied tussen Blitterswijk en Wansum. Voor de 5e aflevering zakken we af naar het gebied De Mars, net ten noorden van Blitterswijk. De Meestroomgeul, waar men in Wansum al aan is begonnen, loopt door tot in dit gebied. Met op de achtergrond het dorp Blitterswijk is dit de plek waar men in 1993 en 1995 met behulp van een inderhaast aangelegde dijk het dorp droog wist te houden. Waar eerst een gewone dijk omheen lag, is het landschap nu door grond aan te vullen glooiend hoger gemaakt tot aan de nieuwe dijk. Een deel van deze zogenaamde steilranddijk is al aangelegd. De gleuf in het midden van de dijk is de plek waar straks het fietspad komt. Verderop richting Wansum zal deze steilranddijk straks doorlopen tot aan de brug naar Well. We eindigen met op de achtergrond camping Het Veerhuis en Tante Jet en de Walkroo. In het midden nu het voormalig schietterrein van het Sint-Antonius Abtgilde van Blitterswijk.